We zijn inderdaad weer terug. We zijn in april ook op Bonaire geweest om voorlichting te geven en een tijdelijk servicekantoor te openen. Dat was heel succesvol. Nu zijn we weer terug inderdaad deze week van 14 tot en met 18 november op Bonaire. We hebben voorlichting gegeven op maandagavond en we hebben de hele week nog een tijdelijk servicekantoor in het pand van de Belastingdienst waar mensen langs kunnen komen met hun vragen. Ja, het gaat inderdaad veel vragen over dat mensen moeite hebben om hun studieschuld af te lossen. Daar hebben we speciale regelingen voor. Het is bijvoorbeeld mogelijk om naar het inkomen te kijken en aan de hand daarvan bepalen we hoeveel je kunt terugbetalen als ex-student. En veel mensen weten dat niet, dus die vragen dat ook niet aan. Op dit moment heeft ongeveer 20% van de ex-studenten dat aangevraagd om naar draagkracht, naar inkomen terug te betalen. En het is wel heel verstandig om dat te doen, want van de mensen die het wel hebben aangevraagd, hoeft 50% niet terug te betalen omdat hun inkomen eigenlijk te laag is. Dus heel veel mensen die moeten misschien wel terugbetalen, maar kunnen dat niet. Maar op het moment dat je het niet zelf eerst aanvraagt, ja, moet je veel meer betalen dan dat je eigenlijk kan. En dat is heel erg jammer. Dus daar willen we de mensen vooral mee helpen. Ja, die voorlichtingsavond die ging specifiek over het aanvragen van studiefinanciering. Als je in Nederland wil gaan studeren. Dat hebben we samen gedaan met de afdeling studiefinanciering van RCN. Want ook zij regelen een stukje financiering voor de studenten die van het eiland gaan. De zogenaamde opstarttoelage. En op het moment dat de student in Nederland is, krijgt hij de studiefinanciering van DUO. Dus daarom hebben we die voorlichting ook samen gedaan. Als mensen dat niet hebben kunnen zien, dan heeft DUO op de website duo.nl/Antillen een webinar staan over het aanvragen van studiefinanciering. Dus daar kunnen de mensen ook nog alle informatie terugvinden. En het webinar is ook ondertiteld in het Engels. Dus als het Nederlands nog te lastig is, dan kunnen de Engelse ondertiteling gebruikt worden.